This was Group 2, and we will now meet again representatives of all 4 groups that were shown today, 2, 3, 5, and 9, and they will be juniors. We zullen zo dadelijk, dames en heren, de jeugdhonden van de 4 groepen van vandaag in deze erering krijgen. But first, it's a real honor to me to introduce you the judge for the best junior. From Spain, Mrs. Maite Gonzalvo Lorenzo. Eén voor één zullen de jeugdhonden of de jeugdwinnaars van de groepen in deze ring komen. En mevrouw Gonzalvo Lorenzo zal er telkens 2 uithalen. De honden van groep 2. The system in this competition would be, we will see the juniors of the groups one by one, group by group. Then Mrs. Gonzalvo will select a few of each group. So this is now group 2 in the main ring. Juniors from group 2. They're all 9 to 18 months of age. And they won the title of Amsterdam Junior winner. And they were also awarded Junior Best of Breed. Al deze honden, dames en heren, zijn tussen 9 en 18 maanden jong. En ze hebben natuurlijk allemaal de titel van Amsterdam Junior winner. And just like in the adult group, this is a very strong group in number. Lovely juniors for Mrs. Maite Gonzalvo Lorenzo from Spain. 49 verschillende rassen zijn er in deze groep. Ik heb ze nu niet geteld hoeveel er aanwezig zijn, maar 49 verschillende rassen vinden we in groep 2. In de selectie de grote Russische zwarte terrier en de Newfoundlander. En daar komt er nog eentje bij, de dwergschnauzer zwart en zilver. Een graag goed applaus voor de prachtige juniors die de ring verlaten. Proficiat. Staying with us, selected for group 2 is the Black Russian Terrier, the Newfoundland, and the miniature Schnauzer Black and Silver. En zo dadelijk krijgen we dan de honden van groep 3, de terriers in deze ring. 34 zijn er maximaal, want er zijn 34 terrierrassen in de groep. And here we go with the juniors of group 3, the terriers.
Three of the terriers will join the Group 2 selection for Best Junior. Ook hier zullen er 3 geselecteerd worden. Uiteindelijk gaan we dus 12 junioren krijgen. 12 jeugdwinners van 2014. And we can tell you that our judge is a specialist for Group 3 because they are breeding terriers with her husband. And this is the Welsh Terrier selected, De eerste geselecteerde is de Welsh, the Jack Russell Terrier de and Jack the English Russell Toy. en de English Toy Terrier. En graag uw applaus voor de prachtige honden die de ring verlaten. The 3 junior terriers will be soon joined by 3 of the Group 5 juniors. Let's welcome Group 5. En zo dadelijk krijgen we de jeugdwinnaars van groep 5 in deze ring. En ook daar worden er 3 geselecteerd. The Spitz type and the primitive breeds of Group 5 and their juniors. Deze groep noemt men inderdaad de spitsen en de oertypes. Met heel wat rassen die eigenlijk vrij zeldzaam zijn. Die nu in het midden is de Japanese witte spits bijvoorbeeld. Zie je niet zo frequent. En achteraan de kleinste natuurlijk het pommetje, Pomeraantje. So we have the American Akita, the Pharaoh Hound, and the Shikoku. American Akita, Pharaoh Hound en Shikoku. Dat zijn de 3 vertegenwoordigers geselecteerd voor groep 5. En als alles goed zit, krijgen we zo dadelijk de jeugdwinnaars van groep 9. And the companion breeds, Group 9 juniors.
lovely juniors of Group 9. This is the last of the junior groups. And we will find out who the 3 selected are for this group. Dit zijn de jeugdwinnaars van de gezelschapshonden groep 9. Quite a long way for the Pekingese to walk around the ring. With his typical way of walking. Hij is echt een beetje rollend, heel typisch voor die Pekinezen. Het gaat niet het snelst, maar heel efficiënt. In de selectie de Border Terrier en de Franse Bulldog. En nog eentje, dat wordt de Bichon Frisé. So the last 3 selected for the best in show junior are the Boston Terriers, the French Bulldog and the Bichon Frisé. En graag uw applaus voor al de prachtige honden van groep 9. Jeugdwinnaars allemaal. Jeugdwinner 2014 van groep 9. The best junior competition is the last one of the Amsterdam Winners Show today, but make sure you stay for the very interesting show tonight at 6 o'clock for the Eukanuba World Challenge. You are all welcome to stay. And this was the Black Russian Terrier. Dit is de zwarte Russische terrier. Ooit hoorde hij tot groep 3, tot de terriers. En was daar by far de grootste van allemaal. En juist, we inviteren nu allemaal om nog te blijven zitten, ook na deze competitie. Want voor de eerste keer in Europa krijgen we straks de 8e Eukanuba World Challenge. En dan krijgen we nu de dwergschnauzer zwart en zilver. Nee, sorry, de Newfoundlander. Oh, dat zwart tegen dat zwart, dat is soms moeilijk. So this was the Newfoundlander. That's it. Another junior from group 2. En dan komt nu, wat ik daar straks zei, de dwergschnauzer zwart en zilver. Er zijn 4 kleurenvariëteiten die u vandaag gezien hebt. Zwart, zwart-zilver zoals hier, peper en zout en de witte dwergschnauzer. Yes, we have seen all the 4 different color varieties of the miniature schnauzer. They are allowed to be white, black, pepper and salt, and this is the 4th variety. This is black and silver. Dogs of the Mountain Watch, dogs like Rio, have to be sharp. And this is the Welsh Terrier representing group 3. De Welsh Terrier uit Wales natuurlijk. Zeg niet dat hij uit Engeland komt.
want het zou je duur te staan komen. Dit is een terrier afkomstig uit Wales en meer bepaald uit het noorden van Wales. Je moet hem terugvinden in wat ze noemen Snowdonia, het noorden van Wales. This is the Jack Russell Terrier, similar with the Parson Russell Terrier, but this one is more low on leg and longer in the body than his bigger brother. Ook deze komt uit Wales, eveneens bijna uit Snowdonia, iets lager, en is genoemd naar zijn creator, dominee Russell. En vandaar Jack Russell Terrier. De kleinste en misschien wel de lichtste van de terriervariëteiten, de English Toy Terrier. And the English Toy Terrier. It's a member of the toy section of the terrier breeds. Zijn maximaal gewicht is 3,5 kilo. En dit is de Amerikaanse Akita. U zag er vandaag al verschillende. Very attractive show breed, very popular. This is the American Akita. And the ancient Pharaoh Hound. De Pharaoh-hond. Zeer oud ras. Een windhond met staande oren. Vroeger in groep 10 werd hij ingedeeld bij de windhonden. Nu zit hij bij de oertippes en de spitsen. Groep 5. Uit Japan de Shikoku. 5 waren er vandaag. Dat is veel voor dit ras. And this is the Shikoku breed coming from Japan. We zagen andere Japanese rassen vandaag. De Tosa, de Shikoku, de Kishu, de Shiba, de Akita. Allemaal Japanse rassen. En dit is de Boston Terrier. Helemaal uit het noorden van Amerika. This is the Boston Terrier. They come in the black, seal or brindle color with white markings. And the French Bulldog with a very specific underjaw. It should be very wide and should be turned upwards. Dit is de Franse Bulldog. En als we echt gaan ontleden van waar hij komt, dan moeten we denken aan Northampton, waar in 1830 tijdens de crisis de kleine bulletjes naar Frankrijk verhuisden met hun eigenaars. En in Frankrijk zijn ze geboetseerd zoals ze nu zijn, de Franse Bulldog. And the Bichon Frise that always comes in the white color, and the coat quality should remind the Mongolian goat, as we said before. Ik ben nog altijd op zoek naar die Mongoolse geit. Ik heb ze nooit gezien. Maar inderdaad, de standaard zegt dat zijn haar moet zijn zoals die van een Mongoolse geit of de Mongoolse geit. Als iemand mij daar een fotootje kan van bezorgen, heel graag. Maar dit is de Bichon Frise. All right, we have 12 lovely juniors here, and 3 are going to make it all the way to the podium. Selectie naar 3. Selection of 3, please.
Our beautiful assistants in the green dresses are already prepared for picture taking next to the podium, so we need to find out who is going to the podium. En we nemen afscheid van de zwarte Russische terrier, van de Newfoundlander, van de dwergschnauzer, van de Welsh terrier en de English toy terrier, van de Amerikaanse Akita, de Pharaoh-hound, de Shikoku en de Franse bulldog. Toch allemaal gefeliciteerd. And the three finalists are the Jack Russell, the Boston Terrier, and the Bichon Frise. Mrs. Maite Gonzalvo Lorenzo, who goes to the third place? En de third place, de derde plaats graag. The third place for the Jack Russell Terrier. En dan zijn er 2 over. Look how terrier-like happy he is about it. Een Amerikaantje, de Boston Terrier, en een Belg-Franse, de Bichon Frise. En de winner is... Well, the winner is... Are you sure? Yeah, de Bichon Frise. Lovely Bichon Frise being the best junior at the Amsterdam Winner Show. And the second place goes to the Boston Terrier. En ik herhaal nog even de jeugdwinnaars op het podium. Op de derde plaats de Jack Russell Terrier. Op de tweede plaats de Boston Terrier. En nummer 1, beste jeugdhond van deze zondag, de Bichon Frise. Dames en heren, en wat een fantastische planning. We zijn precies op het tijdschema. We hebben nu 15 minuten om de ring aan te passen voor de Eukanuba World Challenge. Dus gaat u niet weg. U gaat vanavond hier in de erering tijdens de Amsterdam Winner een uniek event zien. Dus over 15 minuten beginnen we met de Eukanuba World Challenge. Don't leave us, stay with us. We are exactly on time. In 15 minutes we start with the Eukanuba World Challenge. We will have an excellent main ring program, so stay with us. In 15 minutes time we start with the Eukanuba World Challenge. Stay with us for the Eukanuba World Challenge, but don't forget to stay with us tomorrow for the second day of the Amsterdam Winner Show. Zeker en vast. Vergeet ook niet om morgen terug te komen. Morgen terug te komen om de tweede dag mee te maken van de 125e Amsterdam Winner Show. Ladies and gentlemen, have a pleasant rest of the evening.